bij deze nieuwe video. Zoals je kunt zien sta ik vandaag in mijn badkamer in mijn roze badjas. Want ik heb vandaag weer een Goodie Box unboxing. En ik heb al gezien wat erin zit. En het is vooral skincare om je make-up eraf te halen en zo. Dus ik dacht, ik ben al opgemaakt zoals je kunt zien. Let niet op mijn een beetje apart look. Ik heb net een andere video gemaakt. En ik dacht, ik ga de make-up gewoon gelijk gebruiken. Laten zien in een video om mijn make-up er ook echt af te halen. Dus vandaar dat we vandaag even in een andere setting staan. Voor de mensen die dit nog niet kennen. Goodie Box is een maandelijks beauty abonnement. Waarbij je elke maand zo'n prachtige box krijgt. Met minimaal 5 beauty producten erin. Ter waarde van minimaal €65. En vaak heb je ook een stuk meer producten erin. Dus dat is leuk. Elke maand unbox ik zo'n box. Ik krijg de box gratis opgestuurd. Maar ik word verder niet betaald ofzo om de video te maken. Wil jij nu al abonneren? Ik heb beneden een linkje staan waar je op kunt klikken. En dan kun je gewoon makkelijk abonneren. Het is €20 in de maand. Dus ik ben weer super benieuwd naar hoe alle producten gaan werken en zo. Dus laten we gewoon snel beginnen. Vergeet niet alvast te liken en te abonneren als je dat nog niet hebt gedaan. En dan gaan we gewoon snel beginnen met de video. Oké, als je de box openmaakt is dit dus wat erin zit. In alle andere boxen zat er ook altijd een boekje erbij met alle producten, wat het is, de prijzen, een beschrijving erbij en al die dingen. Nou hebben ze dat online gedaan. Dus nu is het een soort van online boekje en dan kun je gewoon via die mail alle producten zien. Ik vind persoonlijk gewoon een boekje in de box veel handiger, veel beter. Ik snap niet waarom ze het nou online doen, maar ik vind dat niet zo fijn, want nou moet ik dus de hele tijd naar mijn mail gaan, die pagina openen en zo. Maar whatever, ik ga het gewoon nou even snel erbij pakken. Oké, ik ga beginnen met een product die super handig is, alleen ik kan hem nou niet gebruiken. En dat is van Mask Me Up, de Spot On Pimple Patches en die kost €13. Dit is dus een Spot On Pimple Patch. Dus als jij een puistje hebt op je gezicht, dan kun je dit erop doen, eventjes laten en dan eraf halen. En er zitten er 22 in, dus je hebt ook een heleboel. Ik heb op dit moment een vrij egale huid. Ik heb geen enkele puist of wat dan ook. Dus vandaar dat ik hem nou niet kan gebruiken. Maar zodra ik een puist zie, dan ga ik deze zeker gebruiken. Ik ben echt benieuwd of het echt nut gaat hebben. Als je online erheen gaat, je kunt ook dan echt een videootje zien van iemand die hem opdoet. En dan na een tijd haalt ze hem eraf. En de puist is ook echt een stuk minder. Dus hij lijkt echt te werken. Je moet hem minimaal 4 uurtjes erop laten. Of je laat hem gewoon de hele nacht zitten. Dat zou ik doen. Dat lijkt mij handiger. En het zal de roodheid helpen verminderen zonder dat het je huid zal uitdrogen. Dus dat is ook heel belangrijk. Dus ja, handig dit. Maar ja, zoals ik al zei, ik kan hem nou niet gebruiken. Maar dit is dus product 1 in de box. Ik heb hier ook 2 producten die te maken hebben met je make-up eraf te halen. Eentje ga ik wel gebruiken, de andere niet. Omdat ik de andere in een winactie wil gaan doen, dus dan kan ik hem niet gebruiken. Van het merk Face, als ik het goed uitspreek, heb ik hier de Argan Micellaire Solution Water. En deze kost €9,95. Ik denk dat iedereen wel gewoon bekend is met micellaire water. Dat is gewoon een water waarmee je je make-up eraf kunt halen. Ik persoonlijk gebruik geen micellaire water. Ik hou niet zo van dat waterige. Ik hou altijd meer van een gel en dat soort dingen om mijn make-up eraf te halen. Of een olie en dat soort dingen. Maar ik hou niet van micellair water. Dus deze ga ik gewoon in een winactie doen. En dan kan één van jullie die binnenkort winnen. Maar ook hier ben ik heel blij mee. Deze ook full size. Wat ik wel ga gebruiken is ook een make-up remover. Maar dit is een gel. En daar hou ik persoonlijk meer van. Van E-Cooking heb ik hier de Cleansing Gel. En die kost €28,58 voor 200 ml. De prijs die er staat is dus voor 200 ml. Maar wij krijgen 125 ml. Is alsnog veel, maar dus niet full size. Deze brand vind ik echt super fijn. Ik heb al een aantal andere producten van hun en ik hou ervan. Dus ik ben ook heel erg benieuwd naar de cleansing gel. Dus ik ga even deze laag make-up van mijn gezicht afhalen. Er staat ook op hoe je hem moet gebruiken. Je moet gewoon de gel op je handen aanbrengen en dan gewoon op je gezicht een beetje wrijven en dan eraf halen. Hij is geschikt voor een normale of vettige huid. Ik heb een normale tot droge huid, maar ik val ook wel gewoon een beetje in categorie normaal. En dan moet je het weer wassen met water, eraf halen met water. Je oogmake-up moet je er echt eraf halen gewoon met een oogmake-up product, wat ik sowieso altijd doe. Dus dat ga ik eventjes doen. En dan ga ik met dit product mijn gezichtsmake-up eraf halen. Dus ik ben heel benieuwd. Ik doe heel even mijn haar naar achteren, anders zit het in de weg. Wimpertjes eraf. Ik ga even snel eerst mijn oogmake-up eraf halen. Daarvoor gebruik ik altijd dit product van Garnier oogmake-up remover. Oké, nou dat is er helemaal af. Ook mijn lippen heb ik eraf gehaald. Nou ga ik de gel gebruiken.
Oeh, het is echt zo'n witte gel. En dan smeer ik dit gewoon over mijn hele gezicht. Ik heb best wel veel make-up op, dus ik moet dit vaak twee keer doen en zo, maar dat maakt even niet uit. Wow, ik zie echt gewoon helemaal hoe het helemaal mijn make-up eraf haalt. Kijk, alles gaat helemaal zo losjes, helemaal zo van mijn huid af. Dat is fijn. Mijn handen zitten ook helemaal onder. Dit werkt volgens mij echt goed. Oké, ik denk dat ik het zo wel genoeg heb gesmeerd. Ik ga nou even mijn gezicht wassen met water. Nou mensen, mijn gezicht is echt goed schoon. En ik had echt best wel veel make-up op mijn gezicht. Oeh, hier ben ik echt heel blij mee. Nou mensen, dit is echt top. Al had ik niet anders verwacht. Ik heb al gezegd, ik heb meer producten van eCooking. En hun producten zijn van altijd best wel goed. Dus I love it. Dan het volgende product. Van Dr. Botanicals heb ik hier de Lemon Superfood All-in-One Rescue Butter. Full size en de winkelwaarde is 18 euro. Oké, dit is dus gewoon een soort van crème. Hij is vegan en het is de redding als je huid een serieuze boost nodig heeft. Het zit boordevol vitamines, oliën en citroengras die je gezicht en lichaam direct zullen voeden. Dus het is voor en je gezicht en je lichaam. Het is gewoon een crème als je gewoon een extra boost wilt voor je gezicht of lichaam. Deze ga ik eventjes aanbrengen. Het is dus limoen. Ik ga hem gewoon eventjes aanbrengen op mijn gezicht. Oeh, hij is zo geelachtig. Hij ruikt heerlijk. Hij ruikt echt naar limoen. Hij voelt ook best wel dikkig aan. Hij smeert gewoon fijn aan. Oeh, hele fijne crème. Ik denk ook dat hij heel fijn gaat zijn voor je voeten. Want hij is best wel dikkig. En voetcrèmes zijn ook altijd een beetje best wel dikkig. Want dat is dan fijn voor de huid op je voeten. Want die is ook wel dikker. Dus ik denk dat dit ook echt ideaal zou zijn voor dat. Oeh, hij ruikt echt heerlijk. Ik moet wel zeggen, ik heb hem nou dus gebruikt op mijn gezicht. Ik denk niet dat ik hem ideaal vind voor mijn gezicht. Ik vind hem iets te dik, iets te stroef voor mijn gezicht. Het maakt mijn gezicht een beetje stroef. Zoals ik al net zei, ik denk dat hij dus echt meer geschikt gaat zijn voor je voeten of je lichaam. Dus daar zal ik hem echt zeker voor gebruiken. I like it. De geur is ook heel fijn. Dan ons laatste product. Dit is een serum. Van Pestle & Mortar heb ik hier de Pure Hyaluronic Serum. Die is 43 euro voor 30 milliliter. Hij is niet full size. Wij krijgen 6 milliliter. Dus echt een stukje minder. Zo, en dit is hem dan. Hij is op zich best wel groot. Hyaluronic is altijd geweldig voor je gezicht. Vooral mensen met een droge huid die echt vocht moeten hebben. Echt ideaal. Wat staat erbij? Dit serum is als een glas water voor je huid. Met maximale hydratatie door het hyaluronzuur vult het je fijne lijntjes en voorkomt het uitdroging. Met de lichte formule kan dit serum ook goed gebruikt worden als basis onder je make-up. Breng 's morgens en 's avonds 2 druppels aan op een gereinigd gezicht. En je zult al resultaat zien binnen een paar dagen. Ik zal jullie vertellen waarom ik persoonlijk zo blij ben met dit product. Want ik heb die al. Ik heb ook deze van Sis of zoiets. Dat zijn ook van die hyaluronic capsule dingetjes. En die breng ik altijd aan met de Hydra Needle. Je moet het dan hierin doen. En dit zijn allemaal van die hele kleine naaltjes. En dan hiermee ga ik zo over mijn gezicht. En door dit wordt het echt helemaal in je huid gedrukt. En vooral voor mijn droge huid is dit echt geweldig. Ik zal ook even snel een videootje laten zien die ik voor Instagram had gemaakt met dit product. Het komt nu in beeld. Let's talk about around when it's past to reach a glass to know you don't gotta fight alone. Ik zal ook wel beneden even een linkje plaatsen waar je dit ding kunt kopen. Maar dit is dus ook echt ideaal met dit ding. Ik doe dit hierin en dan ga ik ook zo over mijn gezicht. Dus daarom ben ik hier echt heel blij mee. Maar ik ga hem voor nu gewoon even gewoon normaal aanbrengen met mijn vingers. Je moet dus 2 druppels aanbrengen. Je moet hier achterop erop drukken. Oké, dat ga ik ook doen. Nou, gewoon een beetje zo inwerken in mijn gezicht. Ik heb nou wel met mijn domme hoofd
eerst dus dat andere product aangebracht, dit. En ik denk echt dat deze onder die had gemoeten. Dus doe het vandaag gewoon andersom, niet als hoe ik het nu heb gedaan. Oké, dat waren dus alle producten in de box. Ik ben er weer heel blij mee. Er zitten echt een aantal producten bij die ik echt vaker ga gebruiken. En eentje gaat dus in de winactie. Ik ga even bekijken wat de prijs is van alle producten samen, gezamenlijk. Dus wat je zou betalen als je alle producten gewoon koopt in de winkel. En dan kunnen we zien wat voor winst we hebben gemaakt. Omdat wij maar 20 euro hebben betaald voor de box. Of ja, wij, ik niet, maar de consument. By the way, ik rond alles gewoon af, altijd. De gel is 28 euro voor 200 milliliter. Wij krijgen 125 milliliter, iets over de helft. Ik ga het gewoon halveren. De helft wordt dus 14 euro. Omdat we toch iets meer hebben gehad dan de helft, doe ik er gewoon 1 eurotje bij. Dus laten we zeggen 15 euro. Dan heb ik hier het serum. Die kost dus 43 euro voor 30 milliliter. Wij krijgen slechts 6 milliliter. Dus dat gaan we veranderen. Dat wordt dan 8,60 euro. Dan hebben we hier de crème. Die is full size 18 euro. Oh mijn god mensen, ik zie dat mijn batterij gaat uitvallen. Dit moet echt eventjes snel. De patches kosten 13 euro. Ook gewoon full size gehad. En als laatste micellair water. Kost 9,95 euro. Dus afgerond 10 euro. En wij hebben ook full size. Dus in totaal kost het samen 64,60 euro. Wij hebben slechts 20 euro betaald. Dat halen we eraf. Dus we hebben een winst van ongeveer 44,60 euro. Dus het is wel echt weer een behoorlijke winst. Dus echt toppie. Ik ben hier echt blij mee. Nou mensen, dit was dan de video. Ik hoop dat iedereen ervan heeft genoten. Als je ook de box zou willen en wilt abonneren op hun. De link staat beneden in de beschrijving. En dan wordt er gewoon elke maand 20 euro afgeschreven en de box opgestuurd. Als je wilt stoppen ermee, je kunt gewoon maandelijks opzeggen. Dus dat is ook heel erg fijn. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier nog twee video's in beeld die je ook kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hier om te abonneren. En dan hoop ik iedereen weer snel terug te zien bij de volgende video. Doeg!